Mag ik u iets vragen? Ja. Bent u bekend met de naam Attila? Wat? Attila de Hun, kent u die? Nee! Sst, waar gaat het over? Kent u Attila de Hun? Ja, dat zegt die naam niet. Wat? Help! Hij is in aantocht, hij komt aan! De geest van God, heerser van een enorm wereldrijk, help, vlucht! De Hunnen! Nee, dat is geen Nederlands! Ja, dat is wel Nederlands. Hunnen is geen Nederlands. Zij zijn Hunnen, ja. En hun hebben Parijs bezet. Nee, de Hunnen hebben Parijs bezet. Ja. Nee, Parijs is bezet door hun. Hè? Hun. Door hen. Of door Hully. Hully zijn in aantocht! Nee. Zij zijn een aantocht. Hully komen eraan! Ja! Ze zijn levensgevaarlijk. Ze komen in Hongarije. Ze kunnen paardrijden zonder hun handen te gebruiken. En tegelijkertijd pijlen schieten. Oh, ongelooflijk. Help! Ze hebben 100.000 mensen verjacht. De Hunnen die zijn vreed. Ze branden alles plat. Kloosters, boerderijen en alles. Rustig. Er is helemaal niks aan de hand. Maar waarom zeg jij dan zijn naam? Ik heb nieuws over Attila de Hun. Die naam zeggen! Die naam brengt ongeluk! Hun hebben geen enkel respect voor God! Hun hebben kerk en kloosters in de fik gestoken! Nee, zij hebben geen respect voor God! Ja, dat zeg ik toch! Waar Attila is geweest, wil geen gras meer groeien! Ja, zei Attila, dat brengt ongeluk! Ja, nou zeg jij dus Attila. Niet die naam zeggen! Niet zeggen, Attila! Attila van Attila! Hoe dan ook, hij is dood. Huh? Ja. Attila is op zijn eigen bruiloft is hij heel erg dronken geworden en toen kreeg hij een bloedneus. Oh. En toen is hij in zijn slaap gestikt in zijn eigen bloed. Attila in zijn eigen bloed met een bloedneus? De geest van Gods is dood. Dat was onze nachtmerrie. Is voorbij. Hij is dood. Attila is dood. Tot zover een willekeurig dorpje in de 5e eeuw na Christus. Dag. Maar wacht even, is het dan hun hebben verloren of hen hebben verloren? Nee, zij hebben verloren. Kom op. Zij! Au, nou, wat is het nou? Hun of hen? Of Hully, of Zully? Nee, dat is het niet. Het is hun wereldrijk. Maar dat wereldrijk is van hen. Nee, dat wereldrijk is van de hun. Ja, van Attila de hun.